We zijn hier bij de Drachtse Vaart. Daar is Pijen, het beeld Pijen. Hier hebben we nog een Pijen. En naast mij zit iemand van de Pijendij het eerste uur. Zal je wat kunnen vertellen? Dat kan ik. Ik ben Hotsi Jelsma en ik ben ooit 40 jaar geleden begonnen met Pijendij. Ik heb die naam toen ook bedacht, want ik dacht, ja, Pijen, dat is natuurlijk een bekende straatmuzikant in deze omgeving van oudsher. En ik gaf zelf en nog steeds accordeonles, tegenwoordig ook trekharmonicales. Dus ik dacht, daar moet iets mee te doen zijn. En toen zijn we met een aantal mensen in een commissie zijn we gestart met de eerste Pijendij. Die hier voor het Smelnerhoes, hier vlakbij, voor het eerst gehouden is. Op een oplegger, zeg maar, dat hadden we als podium gebruikt. Het jaar daarna zijn we naar het Franspleintje gegaan. En daarna heb ik dat nog 16, 17 keer georganiseerd met diezelfde commissie. En altijd was het zo dat de groepen die meededen, er zat altijd een accordeonist in, of een trekharmonica speler. Of een ander instrument wat op hetzelfde principe werkt. Het principe, zeg maar, van de doorslaande tongen. Dus dat was een voorwaarde om mee te kunnen doen. En na 16 jaar ben ik ermee gestopt. En is er een nieuwe commissie gekomen en is het ook allemaal groter en breder geworden. En nou ja, nu is Pijendij zoals het nu is.